allemaal de veldmuis, de donderbal, kom eens naar boven. Want we hebben zo meteen een liedje en dat geeft een beetje over. Want hier kunnen dansen dames, dat is ongelooflijk. Maar de Queens moest die ook naar boven, de secondant is. Ja, kom maar naar boven. Want ik ga mijn mede-presentator naar voren halen. Ralf, kom eens bij mij. Want toen hebben ze een heel show nummer. En dat nummer heet... Dans met mij. Ja, sorry. Ik was daar heel gespannen dat ik ging oesteren. Dat is het toch allemaal net gedaan. Dans met mij, zei er. En ik weet kiekens om de geer. Fantastisch. Ja, dat dacht ik. Geweldig. Ja, dat is gezellig hier. Ja. Absoluut. Kom, ga naar voren. En dan mogen we samen met... En Johnny erbij natuurlijk. zeker. Johnny dansen ook met jou. De prinsen die willen, die mogen komen. Ja. Kom een beetje naar voren. Ja. De Queens natuurlijk, helemaal vooraan. Hier de Queens erbij. Ja, zeker. De ijskoningin is er ook nog. Goed zo. Daar zijn ze toch. Goed, ik kom lekker tussenin staan. We hebben hem vorige week, Nancy, hebben voor een bidik op de receptie voor de eerste keer gedaan. Hè? Dans met mij. Hè? Je doet gewoon lekker gezellig met Doe, heeft hem gezien. Doe, heeft hem ook al gehoord. Hè? Marley heeft hem nog niet gehoord. Hè? Nee, hè? Maar Doe beweegt vanzelf gewoon met. Hè? Goed. Kijk, er zijn al 2 prinsen die hebben zich aan het dansen gewaagd. Hoe zijn die anderen, durven die ook? Die andere prinsen natuurlijk. Kijk. Goed. Het nummer kent je allemaal, is een nummer van Nelis Leeman, hè? En het heet op zijn remungs, dans met mij. Laat hem maar komen. Oh, romantisch, hè? Romantisch. Oh, gezellig, hè? Zeker. Luister. Je kunt er. Ik vraag me af, hoe zijn die lui? Ik ben toch zo benieuwd. Of we samen dansen gaan en het geert op u gaat staan. Ik ben toch zo benieuwd. En recht vanuit mijn ziel. Ja, geloof mij, want nu begint het spel. Genoeg de kus, dans en zing met mij te lus, dan zit je de nummer 1. Zo, en nog over. Kom en dans met mij, schwimmen met die beutjes, doe toch niet zo zoetjes, schau niet snel aan minste lief, pak ik maar een zwans, jou pak ik samen vast, van zorg ik geen last. Kom en dans met mij, kijk mij in de ogen. Weg van hoe die lief, kom dicht tegen mij aan. Oh, die lief tegen mijn lief. Dans met mij. Zo, kinderen, dansen. Hey! Laat je zo niet staan. En wat het niet meer weer. Dit uit, ik het verkeerd. We gaan klappen. Kom en dans met mij. Schwimmel met die beutjes. Doe toch niet zo zoetjes. Schap niet snel aan minste lief. Pak ik maar een zwans. Ja, pak ik samen vast, want zorg ik geen last. Kom en dans met mij, kijk mij in de ogen. De weg van hoe die lief, kom dicht tegen mij aan. Oh, die lief tegen mij lief, dans met mij. Dankjewel! Ralf, wat een show nummer alweer. Dankjewel. Helemaal geweldig. Dankjewel. En ja, na zo'n show nummer
kan ik daarmee mij nog een shownummer gaan brengen. Want ik zou zeggen, Bacchus, kom eens naar boven. We hebben al een interview gehad, maar doe kind ook zingen. Hier blijf allemaal lekker staan. We gaan samen met Bacchus een feestje boeien. Het gaat dit jaar ganz anders, heb ik begrepen. Dus hier zijn ze dan, de Bacchus. Ja! Oh, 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 oh. Dit jaar komen onze kansen, kijk daar de Bacchus dansen. De Bacchus Club die gaat de keer. Dit jaar gaat het echt gebeuren, nooit meer in al die kleuren. De Bacchus Club gaat op en neer. Kijk ze allemaal stralen, of wat zien ze groot. Wat een chique verhalen, en nemen stijl is bruut. Weer zijn gerangers, en doen nog alles op ons eigen manier. Altijd gerangers, maar de Bacchus er is nog veel meer. Oh, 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 oh. Wat hangers. Oh, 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 oh. Weer zijn gerangers. Geen steek, één wit brugske weer afgetraind. Eén rond bukske, weg met strak geplande tijd. Het is nu Bacchus-tijd, heft van Remun, Bacchus op de hulen. Strak in het gelid of een paar kulen. Beetje anders is toch wel lekker en aan elke pils steeds een beetje gekker. Kijk deze kop van de Wonnegaard, dan zitten de prins en de bos. Zeg Bacchus, ik vroeg mich toch Gerda, wat vindt ze daar nu echt van? Nou ja, anders! Weer zijn gerangers en doen nog alles op ons eigen manier. Ons eigen manier. Altijd gerangers, maar de Bacchus er is nog veel meer. Oh, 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 oh. Wat hangers. Oh, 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 oh. Weer zijn gerangers. Veer, doen alles op ons eigen manier. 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 Veer, zing gerangers en doen nog alles op ons eigen manier. Altijd gerangers, maar de Bacchus er is nog veel meer. Ja, fantastisch. Geef hem een geweldig applaus, Bacchus. Hey, Bacchus, maar ik zag net wie ze naar dansen was. Dat veld gaat onder die jas uit de eerste keer. Wat heb ze daar nou? Echt hangboeien hangen? Of wat heb ze daar hangen? Ja. En dat heeft te maken met? Ja, de kelk, hè. Nee. De kelk, dat willen ze altijd hebben. Dus ik denk, hangboeien, Dat is een goed dat is een goed middel. Fantastisch, goed gedaan. Dus de nieuwe kleuren van onze wachtmeesters werd groen binnenkort. Ja. Dat dacht ik wel. Goed. Ja. Super, goed gedaan. De groene brigade. De groene bekruid. Jongens, dankjewel. En veel gaan door naar onze volgende artiest en naar onze volgende koningin. Ja, nee, sorry. Nu kon ik even inrekenen, want de Bacchus duidt nooit maar één nummer. Oké. Hij heeft er altijd twee. Sorry. Dus gewoon nog even blijven staan.
ze nog geboren werden. Het stond voor mijn part alvast. Ik was en zal een jongske leren. Een jongske met veel leven, met veel spas. Maar het was de avond, tweede morgen. De optocht op, wie was het minutien. En wat denkt ze, met de man dan op de wagen. Op het zwaar naar zoiets. Toen ben ik toen geboren en Bacchus was erbij. En voordat ik begreep wat er aan de hand was, zo iedereen was blij. Dit is mijn club, mijn Bacchus club. Dit is het schoonste wat ik heb. Hier ligt mijn hand, mijn vreugde, mijn verdriet. Het kan kaart zijn, het kan vreden, maar veel keren nooit verleren. Want een schone club als Bacchus geveneerd. Hoe heel jurkjes later, ik was al 4 keer adjudant. Na afloop kreeg ik steeds in de kaarten en een boek wie een olifant. Ik dacht, nu moet het toch maar eens gebeuren. Ze kennen aan mij echt niet meer voorbij. En toen vroegen ze mij wat ik wou horen. Toen was Bacchus met zijn lief. Nu trekt het mondje op toch, ik stond op het Zwartplein. En man, die janken zich nou goed. En ze luisteren naar dit refrein. Dit is mijn club, mijn Bacchus club. Dit is het schoonste wat ik heb. Hier ligt mijn hand, mijn vreugde, mijn verdriet. Het kan kaart zijn, het kan vreden, maar we kunnen nooit verleren. Want een schone club als Bacchus geveneerd. Dit is mijn club, mijn Bacchus club. Dit is het schoonste wat ik heb. Hier ligt mijn hand, mijn vreugde, mijn verdriet. Het kan kaart zijn, het kan vreden, maar we kunnen nooit verleren. Want een schone club als Bacchus geveneerd. Want een schone club als Bacchus geveneerd. Ja, geweldig. Wat was de mensen vastelavond, zongen onze Bacchus. Dat is niet weg te denken. En wat in een schone Bacchus. En wat in een schone... Ja, wie noemen we het vandaag? Dat is zo'n voorzitter toch? En een schone... Ja, 2 schone voorzitters. Dankjewel, mannen. Geweldig. Blijf even bij jou staan. Het was een schoon nummer. Dankjewel. En het blijft een schoon nummer. Voor eeuwig. Hier gaan we weer naar de volgende. We hebben er hier een heel schoon ijskunningen. Oh, kom naar voren, meisje. Kom naar voren. En we hebben zo nog een grote voorganger bij dich. Een echte prins. Wat zag ze? Een echte prins, Mieleprins. Het is niet te geloven. Toen hebben ze hem echt gewonnen. Ja, niet te geloven hoor. Nee, niet te geloven. Niet te geloven. Echt ja. Wie beleef je het samen? Geweldig. Ja, het was gewoon 4 met heel gezin. Het ijskoningin, ik prins, dames die dans schade. Helaas hebben die al gedanst, maar ja, daar ben ik wel trots op. Inderdaad. Je hebt ook een schone slager samen. Die gaat je samen zingen nu. Dus daar zijn ze. De prins... Wacht. Ik vergeet het. We hebben nog gar niet zich voorgesteld. We bussen in het dagelijks leven. Ja, Jules. Ja, alias René Gommans. Ik ben 23 jaar voorzitter bij de hoofdgangers geweest. Gewoon nog steeds. Op het moment dat ik functie aan de kantje zat om ja, mijn prinsschap te vieren. En dan wordt even in de notendop verteld waar ik ben. En ik zal toch in mijn slager willen zien. En mijn bestig in het dagelijks leven. Ik ben Chantal, 42 jaar. En goed, ik ben al 27 jaar samen met René. Allebei hebben we samen dochters Serena en Alicia.
En goed, daarvoor 2 werk ik bij de thuiszorg in Posterhout. Ja, goed, en we vieren dit feestje samen. Super, wat is die spreuk? Ruim het, wens het, doe het. En dat heeft te maken, ik heb ooit een keer een ruim geweest, voor Prins Zweren. Ja? Ik heb het wensen, ja, dat is een wens. Uiteindelijk, voor te doen, is het dan dood. Dus bij die spreuk is het, druim het, wens het, doe het. Druim het, wens het, doe het. Druim het, wens het, doe het. Dank je. Sean, en wat is die spreuk? Leef, beleef en geniet. Leef, beleef en geniet. Leef, beleef. Ja, Sean. En ze gaan hun slager zingen. Hier zijn de prins en de ijskoningin van de Hofgangers. Als een kind, dat voor ons nu het seizoen begint. En ik sta niet alleen. Dus kom van de kruk af en ik neem in bedwang. Weer je altijd het feest aan de gang. Maar vandaag hebben we weer een plan. Op de vloer laat ik helemaal gaan. Ruimen vinden door het boot. Als het vier met is ben ik zomer en goed. Ruimen vinden door het boot. Hey, hey! Ruimen, hey, hey! Mensen, hey, hey! Door het ruimen vinden door het boot. This weekend, dus ik rollen en hier weer in de tent. En ik sta niet alleen. Dus kom van die kruk af en ik neem het bedwang. Weer je altijd het feest aan de gang. Maar vandaag hebben we weer een plan. Kom eens mee op de vloer, laat ik helemaal rond. Ruimen vinden door het goed. Als het vier is met die spreur, ben ik zomer en goed. Ruimen vinden door het goed. Hey, hey! Ruimen, hey, hey! Mensen, hey, hey! Door het ruimen vinden door het goed. In de tijd hoe ik overleef, al die momenten die ik overleef. Dus ruimen door het eigen niet, samen met een is het compleet. Kom eens mee op de vloer, laat ik helemaal rond. Ruimen vinden door het goed. Als het vier is met de sleur, ben ik zonder en goed. Ruimen vinden door het goed. Kom eens mee op de vloer, laat ik helemaal rond. Ruimen vinden door het goed. Als het vier is met de sleur, ben ik zonder en goed. Ruimen vinden door het goed. Hey, hey! Ruimen, hey, hey! Vinden, hey, hey! Door het ruimen vinden door het goed. Ja, toch. Het uitte. Dankjewel. Dankjewel. Fantastisch gedaan. Dankjewel. Ijskoningin en prins van de Hofgangers. En natuurlijk moog de andere vuurganger van de Hofgangers natuurlijk niet ontbreken. De Beerboek. Natuurlijk is er erbij. En met wem hebben we voor het genoegen? Met Sjors. En Sjors heeft natuurlijk ook als Beerboek en de spreuk, denk ik. Half zaad is zuin. Half zaad is zuin. Half zaad. En weggegooid geld, of niet? Of niet? En ja, dat dacht ik ook goed. Hé, dit hebt ook een slager. Dit hebt geen slager. Nee. Oh, ik dacht, net zachten ze tegen mij, ik heb ze een slager zingen. En volgens mij is het ook een beetje het liefleed van de Donderqueen. Kom eens naar voren. Want Wim hebben we hier even ons.
mijn naam is Sharon en ik ben donderqueen van VV de Donderdag. Ja, geweldig. Een schoon pleitje minst, of niet, Anne? Ja, geweldig. En ook toe heb je dit nummer een beetje als een die leeftijd gekozen dit jaar, of niet? Ja, ik geloof mijn vriend iets meer, maar ja. Een schoon nummer, doe ook, wat? Ze gaan hem samen zingen, want dat is Remun 1 onder 1. De beerboek van de hoofdgangers, de donderqueen van de donderbul. Die zijn ze. Alle staat is zing. De week ging niet voorbij, ze duurde echt een eeuwigheid. Nu kind de spanning draagt genoeg, gemorgen zweet. Ja, stop de rem los, hier heb ik op gewacht. Samen huffen, vier het glaas en feesten door de ganse nacht. Opstap met vriend, als samen is zin. Geniet van het leven, we leven maar even. De nacht is van ons, van ons, van ons, van ons. Opstap met vriend, als samen is zin. Een speltje zonder grenzen is de koers. Het weekend is de koers, weer rollen alles goed de kas. De wereld is van ons vanaf, dus haal ik maar vast. Kaas op de rem los, nog lang meer aan de hek. Samen huffen weer een glaas, genieten van dit ogenblik. Opstap met vriend, als samen is zin. Geniet van het leven, we leven maar even. De nacht is van ons, van ons, van ons, van ons. Opstap met vriend, als samen is zin. Een spelje zonder grenzen is de koers. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Geen zuigen ons weer op, de tijd zit er weer stop en proosten doen het niet meer gek. Vanavond weet ik zeker, ben ik de laatste man destijds. Opstap met vriend, als samen is zin. Opstap met vriend, als samen is zin. Geniet van het leven, we leven maar even. De nacht is van ons, van ons, van ons, van ons. Opstap met vriend, als samen is zin. Een spelje zonder grenzen is de koers. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Niet klein te kriegen, niet klein te kriegen, niet klein te... Halfzaad is zin, halfzaad is zin, halfzaad. Ja, fantastisch gedaan. Donderqueen, Sharon en de beerboek natuurlijk, zoals van harte schoon en gedaan. En nu gaan we eens kijken naar de grote voorganger van de Kidshuilen. Natuurlijk heet hij ook een slager. En met wem hebben we het genoegen? Ik ben Roy Helmans, 30 jaar. Woon op de camp. Getrouwd met Janine. Samen met 3 maanden geleden een dochtertje gekregen. En nu ben ik de voorganger van de Kidshuilen. Fantastisch, Roy. En Dine Spreuk. 1 versnelling hoger. 1 versnelling hoger. 1 versnelling. Fantastisch, fantastisch. Hey joh, de vastelavond. Ja, ik weet, 2001 was je jeugdprins geweest natuurlijk. Du hebt ze met de paplepel ingegeven, maar wat is het verschil nu tussen
2001 en nu? Wat is het verschil? Nu beleid het anders als 2001 zeg maar. Er hoort nog eigenlijk geen spel. Nu is het echte werk. Dat is geweldig, ja, dat is geweldig. Ja, dat snap ik. En ik denk dat ook wezenlijk verschil zit in de muziek, denk ik, of niet? Zeker, de muziek is allemaal veel sneller, veel moderner geworden tegenover vroeger. Vroeger was de muziek ook zo, niet daarvan. Maar dit is allemaal, dit is een versnelling hoger allemaal. Dit is een versnelling hoger. We gaan heel rap luisteren naar die slager en de hit. Hey, waar zit Prins nu? Goed. En in de microfoon, alsjeblieft. Kids, Hey, wat is los? We gaan drank, we vieren feest op de Eikelse bank. We drinken veel bier en maken plezier. We maken dan een party, elke keer weer. Met de rot, ja in de mot. Met die vriend, door het zwemmen. Met muziek, hoe was het zit. Hey kids, huren, kom zing met ons mee. Hey, dit is een presloen, we geven gas, voor zorgers, vleug doet zonder staat. Hey, dit is een presloen, we gaan lang, we gaan allemaal maximaal. Kids, huren. Kids, huren. Dat vind ik zo schoon. En ik versnelling hoger, dat is wie weer en door. Om jeugdprins te zien, het is zo speciaal. En daarom kopen we maximaal. Met de rot, ja in de pot. Met die vriend, door het zwemmen. Met muziek, hoe was het zit. Hey kids, nu kom zing met ons mee. Hey, is het presloen, we geven gas, voor zorgers, vlucht doet zonder staat. Hey, is het presloen, we gaan lang, we gaan allemaal maximaal. Kids, huren. Kids, huren. Kids, huren. Kids, huren. Kids, huren. Versnelling hoger, versnelling hoger, versnelling hoger. Dat was niet één versnelling hoger, maar volgens mij wel 3 versnellingen hoger, of niet dan? Dat is gaas, ja. Gaas geven, geweldig. Dankjewel voor de kinderen, geweldig. En wat een paar zoonadjudanten hebben ze bieden. Die gaan ook een paar versnellingen hoger. Dat gaat in de gaten. Maar we hebben hier nog een schone prins van. Uit Azerrooi. Kom eens naar voren. En stel dich voor. Ja, ik ben Brian de Eerste van de Nachtegalen. En wem bent in het dagelijks leven? Brian Rademakers, wonen in de Kaketoriek. Ja, hel werken niks verdienen. Wem zei ze dat? Wat bleef? Wem zei ze dat? Zo geldt het toch voor ons allemaal, of niet? Ja, waarom zou het hier beter zijn als mij? Ja, dat bedoel ik. Niets meer of minder. Maar ja, toch wel een schone prins geworden dan. Wat?
Ja, dat dacht ik. Mama, lang gewerkt, denk ik. Dat weet ik nu nog, zit papi achter mij. Is het nog gewoon? Kent ze nagaan. Daar heeft er veel van geleden, meent dat. Ja, dat denk ik wel. Wat is ze? Moest blijven oefenen. Ja, dat klopt, kom eens dichterbij. Kom eens dichterbij, ja schoon. Dit zijn de adjudanten. Ja, alstublieft. En wie heet er van? Ik ben John Rademakers. Kom Cox, we zijn niet compleet trouwens. Oké, wij missen van nog. Ja, hier ook aan de Rademakers, Kevin Rademakers en Michael Eber. Oké, dus toen heb je er weer. Ik heb er veel, ja. Nodig. Nodig. En ook, ik moet op die veer letten in plaats van andersom. Ja, waarom zou het toch beter gaan als die al die anderen was? Nee, dan komen we weer terug niet terug gedaan. Ja. Alles, ja, nee, te geloven dat hij alles op die bühne komt, hè, jongens. Nee, te filmen. Maar dat is gewoon die eigen vader ertussen, of niet? Ja, zeker. Dat moet er wezen. Wat zal ze trots zijn? Strolig niet dan. Ja, echt waar. Ja, dat hoort ook zo. Schoon om mee te maken. Absoluut. Nou, schoon. Wie geeft in een spreuk? Leef vandaag, het is nog geen morgen. Leef vandaag, het is nog geen morgen. Leef vandaag. Ja, schoon. Hier is er dan de prins van de nachtegalen met zijn slager. Daar gaan we. Daar ben je gast over. En op het veld ben ik weer te haaien. Heb zin in bier en wel ene kaaien. Brian 1, dat zal het gauw eten. Leven, lachen en genieten. Hier staan ze nu, de nachtegalen. Met niet voorop, alleen maar volle zalen. Dit is perfect als prins op het leven. Du kent mij niets beters geven. Kom nu maar op, we gaan achtereen. Was loven met ik en heel op bijeen. Ik leer en ik lach, genieten is dit. Dus laat nu maar gaan, nachtegalen op net. Kom nu maar op, we gaan achtereen. Was loven met ik en heel op bijeen. Ik leer en ik lach, genieten is dit. Dus laat nu maar gaan, nachtegalen op net. Nachtegalen op net, nachtegalen op net. Doe net, doe net, doe net, net. Kom dan! Brian 1. Z'n allen, voor ons aan mijn knollen. Leef vandaag, het is nog geen morgen. Lach en geniet de zonder zorgen. Hier staan ze nu, de nachtegalen. Met niet voorop, alleen maar volle zalen. Dit is perfect als prins op het leven. Du kent mij niets beters geven. Kom nu maar op. We gaan achtereen, was er loven met ik en heel ons bijeen. Ik leef en ik lach, genieten is dit. Dus laat nu maar gaan, nachtegalen op net. Kom nu maar op, we gaan achtereen, was er loven met ik en heel ons bijeen. Ik leef en ik lach, genieten is dit. Dus laat nu maar gaan, nachtegalen op net. Kom er nog een! Kom! Weer een keer verder! Kom dan! Brian 1.
vandaag, het is nog geen morgen. Leef vandaag, het is nog geen morgen. Leef vandaag. Fantastisch gedaan, Brian. Geweldig. Ik wens je ook een hele schone vastelovend. En heel veel plezier in Azerooi. Dankjewel. We zien ons sowieso op de Blauwe Maandag. Dat dacht ik. Goed. We gaan de bruin maken voor een dansgarde, maar ik zie ze niet. Die stond klaar. Die stond klaar. Ja, de donderstralen komen naar voren. Ja. We gaan de bühne vrijmaken. Voor het geweld van de grote damesgarde van de Donderwil. Zeker. En daarna gaan we door met de vorsten. Ja. En dan komen ze al.